bij de tweede Booby Trap van het nieuwe seizoen. En we zitten weer hartstikke vol. Wat gaan we doen vanavond? We hebben goede tijden en die worden slechte tijden in een huisartsenpraktijk vanavond. We geven iemand een behoorlijk explosieve service. En ik kan je zeggen, dat wordt een absolute knaller. En een enorme ouwe hoer, die krijgt vanavond een koekje van eigen deeg. Yes. Yeah. Nou, wat dit allemaal met elkaar te maken heeft, dat zullen we de komende 50 minuten gaan zien. Want je weet het, dit is het programma waar pestkoppen en grappenmakers hun straf niet ontlopen. Dit is het instituut Booby Trap. Yeah. Bij Booby Trap spelen we natuurlijk niet voor eigen rechten. Nee, we hebben een speciale jury uitgezocht met mensen uit de Nederlandse samenleving. Een soort volksvertegenwoordiging die wederom wordt voorgezeten door de altijd immer vriendelijke La Diva Dusty. Ja. De altijd vriendelijke... Wat is er aan de hand met je? Ik ben niet mild vanavond. Oh jee. Dan hoop ik dat het goed gaat met onze eerste verdachte. Dames en heren, hier is Adrie Dekker in Booby Trap. Misschien mag ik u er even op wijzen dat dit wel een rechtbank is, ja? Mensen staan hier terecht. Jij ook. Ik ook? Ja. Waarom? Dat weet je niet waarom je hier staat? Ik heb geen flauw idee. Je hebt geen flauw idee? Je staat in het programma Booby Trap. Het programma wat pestkoppen en mensen die het meest irriteren het hardst aanpakt. Daar sta jij in en je weet niet waarom? Nee, eigenlijk niet. Mag ik dan even de aanklacht horen tegen jou? Ik ben benieuwd. Adrie kan een vreselijk irritant grappig manneke wezen. Tot vervelend toe. Hij kan met een stalen gezicht een grap uithalen, ja. Soms zou je hem echt wel kunnen wurgen, echt. Als hij een opmerking ergens in de kamer hoort, dan zie je zo'n motortje al draaien van, wat kan ik daarop zeggen? Het zijn allemaal van die hele kleine dingen. Maar hij doet veel grapjes, doet hij telefonisch. Want ik kan zijn stem zo verdraaien, maar het zijn echt leuke grapjes, daar niet van. Maar... Je bent in een geintje gestonken van hem, je denkt ik ben eraf. Een minuut later stink je weer in iets. Ja, voornamelijk telefonisch. Dat zeggen ze, ja. Je weet nog steeds niet waarom je hier staat, hè? Nou, dit zijn vrienden en collega's. Doe je dit alleen maar bij dit soort mensen of ook mensen in de naaste omgeving? Nou, ik ken die mensen niet. Sterker nog, die mensen willen jou helemaal niet meer kennen. Laten we even de getuigen oproepen. Wat hebben de getuigen over Adrie te vertellen? Ik word wel eens moe van zijn grapjes. Het zijn allemaal aaneenschakelingen van rottigheid. Het zijn niet de echte geintjes. Hij kan ontzettend goed katten nadoen. Miauw. Hij doet het zonder zijn lippen te bewegen. Waardoor wij denken van, hey, er loopt een kat op de afdeling rond. Ik vind hem wel eens irritant. Ik heb wel zo van, nu is genoeg geweest. Nu even serieus. Maar het werd echt nodig dat hij teruggepakt werd. Omdat het voor ons gewoon heel moeilijk was om hem terug te pakken. Wat zal dat een saai leven worden, zeg. Geen vrouw, geen vrienden, geen collega's, helemaal niets meer. Pas even naar de jury toe. Dusty, wat gaan we met hem doen? Met hem? Ja. Die lach bevalt me niet, Gijs. Afmaken. De lach bevalt niet, dus helaas, het wordt afmaken. Even kijken of hij nog werkt. Wow. Hij doet het nog steeds. Laten we snel gaan beginnen. Amateuristische Adrie, waar zit je? Daar. Adrie Dekker. Droomt van een carrière als artiest.
maar komt helaas niet verder dan de plaatselijke toneelvereniging. Maar toch blijft hij wachten op dat ene telefoontje. Voor een rolletje in een soap, desnoods als figurant. Hallo? Guusje, blijf heel even hangen. Adrie is echt dol op acteren. Iedere avond speelt hij bij de plaatselijke toneelvereniging De Sterren van de Hemel. Hij heeft zo'n persoonlijkheid, die man. Het is zo'n ongelooflijk talent. Maar het is ook een ongelooflijke etterbak. Daarom, Adrie, wordt het maar eens hoog tijd om kennis te maken met een originele Booby Trap screentest. Hi. Shit, daar is hij al. Nou al, een uur te vroeg. En hier is Adrie Dekkers, een amateur toneelspeler die geheel toevallig is ontdekt door het Booby Trap castingbureau om een plattelandsdokter te spelen in een nieuwe soapserie. Maar Adrie, dan moet je nog wel eerst even stage lopen in Helmond bij onze eigen boobyarts dokter Bernhard. Iedereen weg? Klaar? Goed zo. Kom maar binnen, dokter. Dan zullen we je even goed ziek maken. Iedereen ingeplucht? Ja, is goed. Ik moet wel zeggen, in het begin had ik echt het idee dat ik in de maling werd genomen, hoor. Ik heb ooit eens een keer een weddenschap met iemand gehad van, we zullen jou eens een keer opgeven voor Booby Trap. Wat is dat? Sorry? Wat is dat, Booby Trap? Booby Trap? Nou, daar worden dus mensen erg in de maling genomen. Dat is een televisieprogramma. Een televisieprogramma, dat klopt. Ja. Dus ik kreeg dus laatst die uitnodiging. Yeah. Ik denk, oh wacht even, nou gaat het gebeuren. Hè? Dus ik had echt zoiets van, nou, hier klopt niks van. Ik denk, dit is echt iets van iemand anders die probeert mij het ooitje te nemen. Zo'n castingbureau, die heeft natuurlijk zoveel mensen, die hebben zoveel mensen die ingeschreven staan. Dus ja, waarom komen ze nou precies bij mij terecht? Dus dat vond ik op zich al heel vreemd en heel raar. Dus ja, misschien ben ik wel een talent. Ja hoor, je bent een zeer talentvol slachtoffer. Ja, anders zat je hier niet, denk ik. Ja, misschien wel, maar ja, goed. We zien het wel. Inderdaad. En hier is onze eerste patiënt voor dokter Adrie in de nieuwe Booby Trap soap. Dokter Dekker is niet helemaal lekker. Steven heeft het ook al gehoord, dus jij hebt het waarschijnlijk ook begrepen. Dat is een collega-arts. Die gaat beginnen in Schijndel. En die loopt een avond met mij mee. Hier. En heb je daar bezwaar tegen? Nee. Nee? Hier zie ik een klein beetje. Dat is wat er nodig is. Ja, je moet even een beetje geïrriteerd. Ik zie niks door dat ding. Dat is ook niet zo vreemd, Adrie. Het beschermkapje zit er nog op. Ik ga je even druppels geven. En als je niet overgaat, terugkomen? Maar dat spreekt voor zich, denk ik. Wat een tekst, Adrie. Je bent een geboren acteurtje, jij. Wat? Dat spreekt voor zich toch, als het niet over is? Ja. Volgende patiënt. Ja, en hij gaat een praktijk beginnen in Schijndel. Dus nee, ik weet het niet meer. In Schijndel? In Schijndel, ja. Over een week of drie? Ja, ongeveer. Een maandje, denk ik. Ja, zegt hij. Ja. Oh, dat is toch ook toevallig. Wat dan? Ja, dan zit ik eigenlijk wel met een probleempje. Nou, vertel, wat heeft je probleem? Schijndel beginnen over drie weken. Ja, over drie of vier weken. Ja, maar dokter Bos zou het heel erg vinden als ik even met deze dokter ga praten. Ja, maar u kwam. Waar kwam u voor? Of weet je dat? Ja, dat is ook straks, want ik zit dus weer met die. Het is weer bouwen. Het zweet stopt maar toe in de panty. Sorry? Ja, natuurlijk. Zweet in de panty, als ze maar niet vraagt om een inwendig onderzoek. En dan heb ik die vliegende vijven. Of dat ik finaal in de fikste. Op verzoek van de patiënten met de zwetende panty verlaat dokter Bernhard voor eventjes de spreekkamer. Ach, weet je, het is een hele lieve man. Maar ja, af en toe, dan wil ik ook wel eens even met een ander praten. Ja. En weet u wat het probleem is? Ik ben een weduwvrouw en ja. Ik ben toch ook gezond. Ja. En dan ben ik toch verdorie een paar keer naar zo'n vrijgezellenavond geweest. Ja. Lachen voor. Ja. Echt wel. Ja. En heb Pieter van der Akker leren kennen. Maar die man die woont in Schijndel. Maar die had het zo aan zijn maag. Ja. En dan zou... En een halve Helmondse medische encyclopedie later... Ja, ze had een oogje op een man. En ja, ze is me op mijn leeftijd kun je toch nog wel doen, zegt ze. Boven de 40.
jaren of centimeters. Ja, ik zat er erg even voor. Je hoofd is nog niet echt geslonken, Adrie. Wat moet ik hier nou mee? Volgende patiënt. Ja, wat zal dit nou weer wezen? Waarschijnlijk een beetje geïrriteerd, of niet, dokter Bernhard? Dus het is toch een beetje geïrriteerd? Ja, dat dacht ik al. Nou, dat viel mee, hè? Nou, dat verlaat ze er mee. Nee, dit is... Doe ik het een beetje goed? Jo, je doet nauwelijks onder voor dokter Bernhard. Volgende patiënt. Kom. Ja, het is eigenlijk een beetje aan de zijkant en dan onderlangs. Een beetje zo onder mijn Ik hoop dat ik in die nieuwe soap Katja Schuurman krijg met buikklachten. Zover mag ik bij mijn eigen vrouw nog niet eens gaan. Adrie Dekkers speelt amateurtoneel. Geheel toevallig is zij ontdekt door het Booby Trap castingbureau om dokter te spelen in een nieuwe soapserie. Om zich voor te bereiden op zijn rol moet hij stage lopen bij dokter Bernhard in Helmond. Een plattelandsdokter met heel typische patiënten. En met het zweet in zijn panty mag hij deze bevallige dame gaan onderzoeken. Hey, je moet maar even luisteren. Ja. Zet hem op, Adrie. Bij de kant. Ik leid je zo even door. Ik stuur je zo even een melding. Laat ik nu even wat voorbereiden. Mm-hmm. Ja? En blijf even rustig liggen. Heb je wat? Nee, ik kijk alleen even. Oh, nu heb ik hier dus een steek. Sorry? Nu heb ik hier dus een steek. Ja? Wat denk je dat het zou kunnen zijn? Broodje kroket misschien? Is dat goed of heb je een trekking? Nou, in principe, als ik 's ochtends dus niet meer misselijk ben, dan daarna gaat het gewoon prima. Ja. Ja, aan deze kant. Oh, als ik... Hier. Voelt hij daar dan niet? Nou, ik voel wel iets, maar dat is meer onder mijn eigen navel. Nou, ik laat nu even een testje doen. Dus dan kleed jij je even aan? Ja. Volgende patiënt. Man, ik krap bij een ongeluk. En dan ben ik hem ook, sinds hij verkeers opgeruimd en dan kan ik niet meer slapen, joh. Ja, en Dolly die had ook geen schaap, die had ook... Ja, dat hoor je goed, Adrie. Zijn schaap. Huh? Ja. Maar, ik heb dus hoor genoord en ik moet dus, hoe kom ik er nou een beetje vanaf? Ja, waarom ga je er dan ook op? Het is nu ongebruikelijk op het boerenland dat als de vrouwen niet in de buurt zijn, dat ze het op een andere manier doen. Ja, Adrie, deze patiënt heeft een beetje last van SOA. Een schaapachtig overdraagbare aandoening. Zie je wat? Ja. Ik had er wel die zwarte puntjes. Kom maar niet te dichtbij, want platjes kunnen erg ver springen. Ja. Doe maar weer naar beneden, naar boven. Ja, wat bedoelt hij nou met schaapmoppie? Wat is dat nou dan? Ja, dat weet ik wel. Ik weet hoe die aan die platjes komt in die schaapluis. Is heel bekend in de pijl, schaapluis. Ja, dat is zoals een oud boer gebruikt. Als er geen vrouw is, dan klimmen ze op schaap of op een geit of op... Nee, ik bedoel, het staat ook in een historische boek. Had ik nou net ook al zo'n jeuk. Wil jij nog koffie? Nou, ik lust nog een bakje koffie. Ja? Mel, heb jij voor mij nog een kop koffie? Seks met dieren. En dan vinden ze het nog gek dat hier de varkenspest uitbreekt. Maar heb je het gevoel dat je hier wat aan hebt? Ik denk het wel. Ja? Voor aankomende zaterdag. Ja? Ja, ik denk het wel. Kom maar op met dat schap. Nou snap ik ook waar die schrijver uit de pil, hoe heet die Toon Condoomse inspiratie vandaan haalde, joh. Ben je misselijk geweest? Alleen je nog niet goed. Ja, je bent misselijk toch? Ja. Die is zwanger. En nu nog? Nee, voornamelijk 's ochtends. Nou, dan ben je voornamelijk 's ochtends zwanger. Nou, dus het er nu uitziet, blijkt dat je zwanger bent. Dat kan toch niet? Brabant, hè, voor het zingen de kerk uit. Ik heb het ook gevoeld. Je hebt er toch zeker niet je eigen stethoscoop hier gehouden? Je ligt nu nog niet op de gooiste matras. Ja, je was het ook eens met mijn diagnose. Ja, maar dat kan toch nog helemaal niet? Dat kan ik nu toch helemaal niet doen? Een ongewenste zwangerschap. Even gaan verzitten, Adrie. Ja, maar nu? Nee, maar... Ja, nee. Adrie krijgt nu zelf de vliegende vijf en zet alvast een eendenbek op. Komt allemaal weer goed, Ingeborg. Laat hij me weer alleen. Zometeen moet ik haar nog toucheren. Even gaan verzitten, Adrie. Natuurlijk komt dat goed. Zeker weten. Heel overtuigend, Adrie. Daar kan dokter Simon nog wat van leren.
allereerste reactie wat je nu hebt. Dus het is vrij normaal. Kijk eens, ik zal nog heel even kijken wie het is. Dokter Bernhard stelt Adrie nog even in de gelegenheid zijn improvisatietalent te etaleren. Ik denk dat het belangrijk is dat je toch eerst een paar dagen rustig over nadenkt. Of alles even rustig. Maar helaas, het blijft een amateur toneelspeler. Dus nog niet zeggen tegen mijn moeder. Adrie krijgt nu ongeveer zelf 3 centimeter ontsluiting. Is dat daar niet? Laat gewoon even rustig. Je moet even rustig tot jezelf komen en dan ga je met je moeder praten. Lijkt mij. Dat is mijn mening. Maar zij zag het dus helemaal niet zitten om dat tegen haar moeder te zeggen. Dus, Zit een vlieg op je lip, Adrie, vlakbij je oor. Toch? Ik heb het tegen haar gezegd van, in ieder geval geen enge ziekte. Dus. Is dat zo? Geen wat? Geen enge ziekte. Nee. Nee. Wat denk je dat je eruit opmaakt? Nu uit zo'n spreekuur? Nou ja, als ik dus die rol moet spelen als huisarts, dan kun je hier toch een hoop van opsteken. De manier van vraagstelling, de manier van handelen. Ja, en niet te vergeten, je hebt eens kunnen zien hoe echte acteurs het doen. Wat is dit? Wie bent u? Dit is de Her van Trap. Met de uitslag van de zwangerschapstest, Adrie. Niet zwanger, wel genaaid. Jongen. Ja. Nee, gewoon een paar dagen blijven wachten. Hè? Even tot jezelf komen. Ja. Heb je hier iets van geleerd nu? Ik heb er wel wat van geleerd, ja. Tenminste, je moet bij het amateurtoneel blijven. Ja, dat ik nooit geen dokter moet worden. Nee, dat vinden wij ook met z'n allen. Ik heb de heer Von Trapp bereid verklaard om jou iets te overhandigen. Dat is een aandenken van Boobetrap. Het zit in een bom. Het is een horloge met de mededeling, watch out, laat ik je hier nooit meer zien. Maar in jouw geval denk ik dat je nog wel een keertje terugkomt. Adrie Dekker, dames en heren. Ach, het is toch een leuk programma dit. Straks in Booby Trap een explosieve service. Maar eerst even iets anders, want je weet het, dit is een programma dat zich regelmatig op glad ijs begeeft. Wij stuurden een enorme kluns een drukke ijsbaan op om wat onvrijwillige dubbele rietbergers te maken. En misschien ken je het begrip klapschaatsen. En dan nu maar hopen dat deze schaatser geen klappen krijgt. Ik kreeg gelukkig geen klappen. In Boobetje wilde ik al heel lang iets doen. En dat had iets te maken met iemand die herkend wordt door iemand anders. Die diegene eigenlijk helemaal niet kent. Maar die andere die hem wel kent, die weet dan heel erg veel van hem of haar. Ja. Ik zal het even beter uitleggen. Stel je voor, je gaat lekker met je vriendin of je vrouw ergens wat drinken. En plotseling duikt er voor jou een wildvreemde dame op. Nou ja, dame. Zij vertelt hoe fijn jullie het vorige week wel niet hebben gehad. En hoe lekker het wel niet was. En dat je nog steeds moet betalen. Want betaalde liefde, dat kost natuurlijk wel geld. Zoals een paar mensen hier op de tribune ook weten. Geloof me, je voelt je dan heel erg ongemakkelijk. Hey, ja, ik ken jou wel hoor. Ik krijg geld van jou hoor. Hey. Ik ken jou
gezien waar nou, wildworst of zo, weet je wel? Wildworst, dat kon je toch ook? Ja, die wil graag een beetje op zijn thuis doen of zo, weet je wel? Wie buigt je wel? Nou, ja, ik weet niet, maar ik wil gewoon nog eventjes zaken doen met jou. Daar zit er wat. Ik neem geld van je, jochie. Ik weet gewoon alles van hem, hoor. Ik bedoel, ik weet dat hij een litteken op zijn borst heeft, maar hij doet niet alsof hij mij niet vindt. Weet je? Ik ging het een beetje te dag. Ben je gewoon wakker geworden en was je alles vergeten? Kijk. Terwijl dat niet in het hij weet alles, maar je gaat niet. Het kan dus heel vervelend zijn en onze tweede verdachte van vanavond kan hierover meepraten. Dames en heren, Erwin Jolink. Dag Gijs. Dag Erwin. Wat doe je hier? Ja, wat doe ik hier? Ze hebben me een beetje naartoe gebracht hier, hè? Mag ik heel even de aanklacht horen voor Erwin Jolink? Gezelligheidsmens, maar hij probeert alles beter te weten en altijd iedereen voor de gek te houden. Erwin heeft een keer een advertentie in de krant gezet met telefoonnummer en alles van mij erbij. En dat ik erotische films maakte en s'avonds stond bij mij de telefoon roodgloeiend. Ja, hij heeft me een keer buiten laten staan en dus ik kwam het huis niet meer in en ik heb vanavond bij de buurman moeten slapen. Zit gewoon in, hij blijft gewoon doorgaan. Nee, niet zo doen tegen het publiek. Ja, het is toch niks, hè? Het is niet leuk. Nee, inderdaad niet. Maar je hebt het wel aan jezelf te danken. Ja, een klein beetje wel. Zal ik eens even vragen of Dusty hier wat over te vertellen heeft? Dusty? Ik zit even in overleg. Kan het snel graag? Ja, klaar. Oké. Okay. Dit is het enige wat we kunnen doen met jou, Erwin. Oké. Hij doet het niet. Even kijken of het zo ook kan. Oh, oké. Nou, dan gaan we het hebben over Erwin Jolink. Het is een grappenmaker die gerust om 5 uur 's morgens zijn buurman uit bed belt. Of hij belt zijn schoonmoeder om te zeggen dat zijn auto in de prak ligt. Hij laat zakken met grind op een willekeurig adres bezorgen. En drinkt nooit een cocktail met hem. Want Spaanse vlieg, dat is het meest belangrijkste ingrediënt. Erwin, daar ga je. Terwijl binnen de tweede klant van Yvonne, Erwin Jolink, zich opmaakt om aan tafel te gaan, maakt buiten Yvonne zich op om deze plaatwerker uit Zeerenberg eens flink in de kreukels te werken. Eucalypta. Ja, ja, Paulusie. Maar de grote vraag is, heeft zij op jouw bezemsteel gezeten? Hoi. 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 Ja, Erwin, je kan schuiven wat je wilt, maar nu zal toch echt jouw zaak hier boven tafel moeten komen. Erwin, ja. Ja, dat is een tijd geleden. Je weet het niet meer. Wat zit je nou verbaasd te kijken, Erwin? Als plaatwerker weet je toch zeker wel wat je gekrikt hebt? Mag ik even kijken? Kan je het je niet meer in? Ja, je was toch wel een beetje dronken volgens mij. Een beetje onder de olie toen. Oh, je kwam net uit je werk, hoor ik. Maar goed, ik bedoel, dat moet je toch nog wel een beetje weten. Je hebt wel een hebben. Ja, je lacht wel, Erwin. Maar je vriendin zit er de lol niet van in. Ik weet niet, waar zat het ook op? Ja, je zat er te vertellen, je had een vergadering gehad of zo. En met een stelletje mannen. En daarna was je nog even wat gaan drinken. Nou ja, toen hebben we elkaar ontmoet. Zo lang geleden. Erwin, denk na.
Waar heb ik nou weer in zitten roeren? Ik heb nou een keer gezien, ik heb nog niet gewoon zo. Ik denk toch dat je helemaal verkeerd bent, hoor. Was ik zeker niet mee. Nee, dat was niet zo'n blond meisje. Niet mee, hè? Zijn vriendin. Nou, kut. Nou, dat is eigenlijk niet echt helemaal gelegen. Dan, ik weet nog wel eens buiten de deur heen, toch? Ja, nou, Nog niet meer. Nee, ik heb het weten, hoor. Ik heb veel kant. Ja, dat zal best. Kijk maar wel, heb ik wel even over je gehad? Ja, dat is wel leuk. Natalie, ja. Ja, Erwin, dat is schrikken. Neem nou maar een slokje van je koffie. Ja, je had nog zoiets van voor dat ik ga trouwen. Ik wil even goed raken, weet je. Dat het met iets meer ervaring. Ben je niet in? Natalie. En je zei ook dat je graag wat spannende dingen wilde, weet je. Wat variatie. En je voelt het echt heerlijk als je een beetje aan het lekker donkerbruin. Aan mijn tepel zat, lekker donkerbruin, krijg nou tieten. Wat is het voor jou? Een beetje. En zoals het iemand uit het zwaar gereformeerde Serenberg betaamt, slaat Erwin vertwijfeld zijn ogen ten hemel. Ik vind het ook goed te doen dat ze het aan de kinderen weten. Dan gaat ze zo weer weg. Is er gewoon niets gebeurd. Nee, het is ons gebeurt er niks meer, maar wel met hem en die vader die stik met de hele piek. Hoe? Hey, wie weet waarom je me kan vinden? Ik zoek me zo niet aan dan. Kom even, hoe is je lullig? Ik vertel zelfs toch? Ik heb een jonge mensen. Kom op, even, niet terugtrekken, dat weet je toen ook niet. Kom op jongen, biecht het nou maar op. Als de pastoor in centimeters meet, is het maar een kleine zonde. Nee, dat vind ik niet mooi. Minneke, dat vind ik niet. Maar die vindt alles het blosje en berg alles. Ja, sorry, ik loop net buiten en het zit me gewoon toch niet lekker. Ik bedoel, je gaat wel naar mij toe. Eerst even lekker neuken en daarna doe je net alsof je me niet kent. Erwin zit niet te kijken alsof hij nog nooit van neuken gehoord heeft. Ik vind gewoon geen stijl. Waar heb je hem gezien dan? Waar heb ik hem gezien? Ja. In de Bult. De Bult, ja, in die tent kom ik wel eens. De Bult heette dat. Ja, Erwin. Eigen schuld, dikke Bult. Volgens mij was het... Lekker? Ik zit veel precies weet niet, volgens mij was het op vrijdag. Ja, op vrijdag heeft hij wel wat gedaan. Zo lang geleden niet, hè? Nou, meneer de voorzitter, dan heeft Natalie nog wel wat voor de rondvraag. Ja, lekker voor het huwelijk, hè? Ja, veel plezier. Dat het maar... kuis en plezier mag worden. Met een hoop lol en een hoop boemietruk. Boemietruk? Tori zeg. Je weet wel dat programma waarvan jij altijd zegt dat je er nooit in zou trappen. Vier keer iets gezegd. Ja, ja. Oh, wat heb jij hem geknepen? Ja, dat kun je wel zeggen. Ja. In het begin nog niet zo, maar later wel. Oh, ik zag het aan je gezicht. Ja, dat. En je keek omhoog alsof de lieve heer je nog wilde helpen, maar dat lukte ook niet. Dat lukte niet. Ook niet. Helemaal niks. Je bent niet getrouwd, neem ik aan? Nee, 14 april. Oh, 16. Het gaat nog wel door? Ja, zeker gaat dat door. Ondanks alles? Ondanks alles nog. Zeker weten. Oh, oké. Okay. Heb je er wat van geleerd? Ja, wel een beetje. Dit zal je nooit meer snel overkomen? Dit niet. Dit echt niet. Toch heb ik het gevoel dat er binnenkort wel weer wat gebeurt, maar... Ik hou het in de gaten. Mensen niet meer pesten, hè, nu? Niet meer zoveel. Oké. Klein beetje wel. De heer Van Trapp die heeft nog wat voor je meegenomen. Het originele Booby Trap horloge met de mededeling dat je voorwaardelijk krijgt. En watch out, hè, dames en heren, Erwin Jolink. In Booby Trap gaan we het nu hebben over werken in de horeca. Het is geen makkie. Klanten zeuren, je loopt je benen uit je lijf. En meestal krijg je een veel te kleine tip. En ondanks dat blijven de klanten vaak zeuren over de klantvriendelijkheid. Nou,
In dit programma is de klant koning. En wij van Boebetsweb hebben dus een heel behulpzame ober ingezet. Misschien wel iets te klantvriendelijk. Want onze ober heeft smaak. De soep was voor. Alsjeblieft. Mag ik even mevrouw, want ik weet niet of die koud genoeg is. Ja hoor. Chocola is goed. Ja, prima. Ja. Mooi waar. Thee. Ja. Gewone thee? Ja. Als je bij hem genoeg is, even kijken. Is het warm genoeg, koffie? Ja hoor. Ja? Wat doet het bier, zeg? Dat hebben we hartstikke gekookt. Ja. Alles naar wens? Naar brengt het klont. Het is prima in orde. Doe ik zijn mensen met de mosterd nog eens nog? Hier is een nieuwe spaan voor je. Ach, ja, maar dat is niet goed, jongen. Hier, van mij. Van mij, nee. Van mij, man. Oké. Nou, ik ga er weer van doen. Tot later. Wat zijn Nederlanders toch een heerlijk volk. Gewoon nergens op reageren. Het is hoog tijd geworden voor ons laatste slachtoffer. Ons laatste verdachte van vanavond. Dames en heren, hier is André Bergen. Goedenavond. Goedenavond. Ze kennen u hier in deze rechtbank? Sommigen, ja. Ja? Ja. Maar je bent hier nog nooit eerder geweest? Nooit. Maar voor de eerste keer. Eén keer moet de eerste keer wezen. Waarom is dat? Omdat ik van geintjes hou en schijnbaar moet ik nou in de rechtbank. Boete! Ja, klopt. Je moet ervoor boeten! Want ik heb een aanklacht voor je en die luidt als volgt. Hij probeert ze uit te lokken, dat ze toen happen en dan kijken of ze boos worden of angstig of bezorgd. Hij haalt hele gemene, gniepige grapjes haalt hij uit. André is het type om het bloed onder je nagels vandaan te halen. Het zijn gewoon rotstreken van hem. Niet echt dat je er heel boos om wordt. Je kan er achteraf wel om lachen, maar op dat moment raak je zelf zo in de stress dat je denkt van nou, dit kan niet. Je kan hem niet terugpakken, want hij heeft het door. En daarom sta je hier. Je kan nooit teruggepakt worden, want je hebt het vaak door. Gemene, genieperige grapjes. Rotstreken. En er is één iemand op de tribune die het leuk vindt. En de rest vindt het verschrikkelijk. Dan heb ik toch medeleven van één. Ja. Klopt. Ik heb ook nog een aantal getuigen. Mag ik die even horen? André is een etenbal, vind ik. Hij kan echt met stalen gezicht liggen. André vertelde dat mijn fiets gestolen was. En daar baalde ik van, dat is fiets van mijn vader. En later kwam ik er dus achter dat hij hem gewoon in de kelder had verstopt. Nou, hij maakt collega's wijs dat ze binnen absoluut niet mogen roken, omdat er een gaslek is. En dat is gewoon niet waar. Hij lokt je gewoon altijd uit. En dat is echt, vervelend vind je. Ik vind het toch bijzonder dat iemand met een lachend gezicht kan zeggen dat je een vervelend ventje bent. Toch een leuke collega. Heb je hier iets nog tegen in te brengen? Of? Niks. Nee? Ik heb er weinig van geleerd. Je hebt er weinig van geleerd? Klopt. Daar kom ik eerlijk vanuit. Dusty, wat doen wij met mensen die er weinig van geleerd hebben? Eigenlijk niks. Wat doen we met deze man? Deze man straffen we genadeloos af omdat hij veel te bruin is. Heeft een kop als een eikenhouten deur. Dus het is weer helemaal. Sorry André, de jury heeft gesproken. Arme André, waar zit je? André Bergen, daar ben je. André is dagelijks te vinden op de plaatselijke tennisvereniging. Niet als tennisleraar. Als knappe, gespierde tennisleraar. Nee, hij is gewoon onderhoudsmonteur.
Alleen wel eentje met een grote mond. Een enorme grote mond. André is dus onderhoudsmonteur bij de tennisvereniging. Alleen hij doet nou net niet de dingen waarvoor hij is aangenomen. Hij is meer bezig met het onderhouden van zijn collega's. En dat zijn zijn collega's meer, maar dan ook echt meer dan zat. Daarom, André, hebben wij iets onderhoudends voor jou verzonnen. Game, set en match. Vandaag duikt Booby Trap met alle geweld in de koffer. En heeft daar een heel speciaal exemplaar voor op de kop kunnen tikken. Tikken? Juist. Tikken is kicken. Wat is het geheim achter deze koffer? Of liever gezegd, in deze koffer. De tijd dringt, de seconden tikken weg. Deze explosieve aflevering van Booby Trap gaat over enkele ogenblikken de lucht in. De vraag is alleen, wie gaat er mee de lucht in? Dit is André Bergen, de technische man van een sportcentrum die even een klein mankement aan de verwarming komt verhelpen. Nou André, zet hem maar helemaal uit, want je krijgt het nog warm genoeg. Wie slok je of niet? Onze Booby Trap winterschilder heeft zo zijn eigen methode om warm te blijven. Nee, deze hal. Ik doe gewoon een onderhoud van de hallen. Oh, je bent gewoon hier... Ik werk gewoon onder hem, zeg maar. Oh, toen niet. We hebben nog vestiging Leuzen. Zo, ja? Dus jij werkt voor een multinational. Nou, dan ben je vast een kei in je werk. Ik ben in Zeewolde. Die Pomblo wel, hè? Of niet? Ja, daarom. Dus het is een kwestie van resetten, maar ik weet niet precies... Terwijl onze schilder zijn dagelijkse buikspieroefeningen doet, krijgt André een telefoontje van de EOD, de Explosieve Opruimingsdienst. Allemaal. Ik ben van de EOD. Er is een bommelding geweest voor het ketelhuis in Leusden. Ja. Maar wij verwachten dat het hier zo in Amersfoort zou zijn. Ja. Dus wij denken dat we in de war gebracht zijn, dat wij niks uitgerust zijn naar Leusden. Wat wij doen... André krijgt plotseling last van buikloop. Er is iemand van de politie. U moet voor mij eventjes zorgen. Ja. Gelukkig, het was alleen maar zenuwgas. Of u in het ketelhuis zaken ziet waarvan u zegt dat het verdacht zou kunnen zijn. Ja. En dan bedoel ik punt 1. Dozen die er vreemd uitzien. Een koffertje. Draden die door de ruimte heen lopen. Ja. Kijkt u even rond. Ja. Draden, dozen, koffertje. Ja. Hier ligt wel een koffertje. Zeg, is dat toevallig jouw koffertje wat daar ligt? Nee, dus. Hallo? Ja? Nou, er staat hier wel een koffertje, een bruine koffer boven. Ja? Oké. Okay. Let u eventjes op met die bruine koffer. Kunt u dan even bij gaan staan? Beloofd is beloofd, André. We voeren de temperatuur langzaam op. Het is een vrij nieuwe. Het is een vrij nieuwe? Ja. Of het is een nieuwe, zeg maar. Ja. En... Daar staat een A'tje ook en een S. En het is een bruine, donkerroodachtige koffertje met goudkleurige knopjes. Oké, dat soort koffertjes kennen wij. Die hebben wij al eens een keer eerder gezien. Je moet niet te veel luchtbewegingen maken, want het kan A. Zo te horen begint het flesje van de schilder al aardig leeg te raken. Ja, dus de schilder moet ook heel... Leg neer die kwast. Nee, dat is prima. Oké. Daar zorg ik wel voor. Nu wil ik even het volgende tegen u zeggen. Ja. U bent op dit moment samen... Wel ja, neem er nog één. ...zelf even beslissen wie van jullie tweeën het rustigste is. Ja. En wie het meest technisch is. Ja. Wat zijn uw achtergronden? Nou, ik ben het meest technische. Mooi. U bent het meest technisch. U heeft verstand van elektronica. Ja. Nee. Nee. Helemaal niet. Nee, ik kan wel een lampje aansluiten. Lampje aansluiten? En jij werkt voor een multinational? Nee, dat is goed om te weten. Ja. Dat betekent dat u twee dingen mijn naam moet zeggen. U gaat dan heel rustig zeggen, ik ben volkomen rustig. Ja. En ik ga samen met u de zaak oplossen. Ik ben volkomen rustig. En ik ga samen met u de zaak oplossen. Ja, André, los jij het even op. Jij bent tenslotte de technische man. Hopelijk voor jou is het een kwestie van alleen een lampje aansluiten. Daar hangt het aan. Dus. Ja, aan de voorkant, zeg maar. Oké. Tussen de koppen. Dat is weer iets minder gunstig signaal. Ja. Nu gaat u aan de schilder vragen. De schilder? Dat drankurgel? De schilder vragen dat hij de telefoon aan uw oor wil houden. Want u heeft twee handen nodig. Ja, dat klopt. Zal ik doen. Wilt u
chillen. Wilt u de telefoon bij mijn oor vasthouden, dat ik normaal kan praten? Ja, als u even aan de rechterkant opstaat. Mij? Ja, tegen mij hoor je graag, mafkees. Hallo, u moet de telefoon? Hallo. Hallo, is dit de schilder nou die ik aan de lijn heb? Ja. Denk erom dat die schilder precies doet wat u zegt, hè? U bent de baas daar zo. Ja. Zeg even, ik ben de baas. Ik ben de baas. Terwijl onderhoudsmonteur André Bergen bezig is in het ketelhuis, krijgt hij te horen dat in dezelfde ruimte een bom is geplaatst. Via de telefoon ontvangt hij instructies hoe de bom onschadelijk te maken. Een levensgevaarlijke klus. Zeker met een dronken schilder in de buurt. Nee. Hallo, u moet de telefoon? Hallo. Hallo, is dit de schilder nou die ik aan de lijn heb? Ja. Denk erom dat die schilder precies doet wat u zegt, hè? U bent de baas daar zo. Ja. Zeg even, ik ben de baas. Ik ben de baas. Goed zo, André. Eindelijk eigen baas. Nu nog nuchter personeel. Hey, met wie spreek ik nou? De schilder gooit nog wat alcohol op het vuur. Ja, ouwe moer, hè, hij. Serieus. Hou nou bij mijn oor en laten we nou gewoon doen wat ze zeggen. Ja, ik laat mij dat nou maar afhandelen. Hou jij met de telefoon niks bij mijn oor op. Alleen rechts staan bij mij? Zo ja, en verder niks. Gewoon vasthouden en niet meer, want je belemmert hun door het contact. Daar ben ik weer, hoor. Dan gaat u met uw rechterhand, ja? Gaat u heel voorzichtig het knipje rechts proberen open te doen. Ja. Zo te zien is André nu ook wel aan de borrel toe. Heb je dat begrepen? Ja, één moment hoor. André wil er vandoor. Een getikte schilder en een tikkend koffertje krijgt hij vandaag toch niet meer aangesloten. Ja. Ik hoor een getikkende in de koffer. Hij heeft nu uw linkerhand op de koffer. Ja, en wilt u met uw rechterhand voorzichtig het klipje openmaken, maar op zo'n manier dat het klipje niet ineens omhoog schiet? Ja. Oké. Even herhalen wat u doet. Ja, dus het klipje omhoog halen, zonder dat het klipje in één keer met volle vaart omhoog schiet. Precies, maar uw linkerhand houdt u op de koffer als controle. Ja. Oké, u moet nu goed doen wat ik zeg hoor, dat is heel belangrijk. Ja. Ja, je zegt wel steeds ja, maar je doet niks. Je bent hier niet bij je baas. Heeft het klipje al open? Hij doet niks. Nee, jij doet niks. Nee. U probeert het wel. Ja. Dan gaan we het linkerklipje proberen open te maken. Ja. Oké, leg nu de rechterhand maar weer op de koffer. Linkerhand weer? Nee, de rechterhand. Rechter, ja. En dan kan u met uw linkerhand het klipje proberen open te maken. Ja. En gaat het klikje open? Nee. Ook niet? Nee, natuurlijk niet. Je doet niks. Rare onderhoudsmonteur ben jij. Toch maar even de schilder mee laten helpen. Laat het niet omhoog springen. Houd er een duim op of zo. Ja. Rustig dan open laten maken. Is hij hier nog steeds geblokkeerd? Hij is nou open. Dan gaan we de andere proberen open te maken. André deinst terug. Ja, oké. Ja. Hij probeert zijn zenuwen in bedwang te houden, maar het kan ook zijn blaas zijn. Nou wil ik even weten of de koffer open is of niet. Hij is open. Ziet u ook lampjes met getalletjes erop? Lampjes met getalletjes. Maar gele lampjes? Nog kleurenblind ook. En staan er ook getallen op? Het kofferdekseltje openen. Langzaam ziet André in dat zo'n borrel zo gek nog niet is. Even herhalen. Zeg hem wat u doet. Wat gaat u nu doen? Kofferdekseltje heel langzaam open maken. Ja, net zolang dat hij helemaal open is, staat hij nu helemaal open? Ja? Hij staat open. Dat is fantastisch. Ik heb hem helemaal open. Goed, de cijfertjes
zijn die groen, geel of rood? De stuitjes die in het midden staan, die achterkant bedoeld is? Ja, die zijn rood. André is nu zo in paniek dat hij per ongeluk de goede kleur opnoemt. Heeft u een tangetje bij u? Nee, ik heb niks bij me. Tuurlijk, dachten wij al. Heeft de schilder misschien een tangetje bij zich? Ja, hier zal ik kijken. Oké, u gaat nu wit, blauw doorknippen zonder dat u oranje aanraakt. Dus wit, blauw? Wit, blauw knippen door. Ja? Ja, voor alle zekerheid laat André het technische werk toch maar aan de schilder over. De schilder niet in de buurt van de koffer komt, hè? Nee hoor, ik doe het allemaal zelf. Schilder zit op veilige afstand. U doet het wel zelf hoor, denk erop. Ja, echt waar? Kom hier maar zien. Ja? U heeft hem doorgeknipt? Die is door. Ja? Oké. Okay. U houdt de schilder een stuk bij u vandaan, hè? Want ik heb het gevoel dat deze man niet helemaal crisisbestendig is. Ja, die is door. Die is door, goed. Ja. Nu gaat u ruim doorknippen nu. Als u gesis hoort, moet u het onmiddellijk melden, hè? Nee, het lukt niet. Ik krijg het niet kaal. U krijgt het niet kaal. Probeer het met uw tanden. Is dit het beste? Probeer het met uw tanden bloot te maken, snel. Geen moment. Of met de nagels. Zeg André, hoe kom je eigenlijk aan je monteursdiploma? Even wachten. Ja, ik heb de rode door en die is ontmanteld. En nou kan ik de bruine afknippen, zegt u? Hallo? Hallo? Is die doorgeknipt? Ik versta u niet meer. Ja, is die doorgeknipt of niet? Wat moet ik nou? Die rode heb ik doorgeknipt. Ja, en nu die bruine. En nou de bruine? Ja, doorknippen en snel kaal maken allebei. André krijgt last van een lekkende koppakking. Oeh, jongens. Ik begin te zweten. Oké, zorg dat er geen druppel is. André zweet. Voor de eerste keer in de baas zijn tijd. Proficiat, jongen. Maak er geen kortsluiting. Het wordt niet goed. Ja, even rustig geven. Ja, ik blijf rustig hoor. Oké. Ik blijf rustig. Daar komt Geert-Jan, hoofd explosieve opruimingsdienst van Booby Trap. Ik ga hem doorknippen. Ja. Goed. Oké. Allemaal de doos even open doen. Doos over je hoofd heen trekken. Over je hoofd heen trekken. Oké, goed. Jij doet hem weer met twee vingers strak, hè? En dan ga je het doen. Ja. Jongens, dit is het laatste draadje wat ik doorknip, hè? Ja, oké. 3, 2, 1. En ik knip. Nou, gelukkig is die booby trap niet afgegaan. Nee, maar jij gelukkig wel, André. Kijk, hier komt Her van Trap al aan. Booby van Trap. De groeten van Louise, Ruth en de